Hallo allemaal, vandaag lees ik weer een leuk boek voor. En het gaat over een schildpad die een winterslaap wil houden. Wat een winterslaap, zo heet het boek. Schildpad ligt net lekker in bed voor zijn lange winterslaap als... Wat zou er gebeuren? Kijk eens, daar ligt schildpad. Hij heeft een lekker bed gemaakt. In de boom zie je dat. Daar ligt hij. Een laken eroverheen en heeft een dekbed. Daar is zijn plunjezak. En er hangt een bordje, niet storen, tot de lente, tot de lente. Niemand mag hem wakker maken, totdat het weer lente wordt. Maar kijk eens wie daar komt. Dat is een rood bordje. Zou dat rood bordje gaan doen? Hoi schildpad, chillt rood bordje. Kom je ook naar mijn winterliedjes gala? Nee. Moord schildpad, ik wou net gaan slapen. Schildpadden houden niet van de winter. Waarom niet, chillt roodborstje? Gewoon niet, zegt schildpad. Hij staat op en loopt weg, op zoek naar een rustiger plekje. Kijk, op deze plaats zie je dat schildpad wakker is geworden. En hij vindt het echt niet leuk dat roodborstje hem wakker heeft gemaakt. Zijn plunjezak hangt hij. En aan deze kant zie je het rood borstje, kijkt hem na. Daar gaat het schildpad met op zijn rug zijn plunjezak. En in de boom te heel veel rood borstjes. Schildpad rolt zich lekker op in zijn nieuwe bed. Hij wil net zijn ogen dicht doen als... Kijk, daar ligt hij. Zie je dat? Lekker in zijn bedje. Hij heeft wel een soort tent, lijkt het wel, gemaakt. En oeh, hij kijkt nog net eventjes. Wat is dat? Wat hoor ik? Hey, ha, schildpad. Wil je met mijn ijsbeeld houden? Vraagt konijn. Nee, mormelt schildpad. Ik wilde net gaan slapen. Schildpadden houden niet van de winter. Waarom niet? Vraagt konijn. Nou, gewoon niet, zegt schildpad. En hij pakt opnieuw zijn spullen. Kijk, daar zie je het tentje waar hij in lag te slapen. Maar hij vindt het echt niet leuk. Dan gaat hij weer met zijn rugzakje, zijn plunjezakje op zijn rug. Schildpad gaat er vandoor, weg van de herrie. Schildpad sjokt door de sneeuw tot hij een nieuw slaapplaatsje vindt. Hij rolt zich lekker op in zijn nieuwe bed. Hij wil net zijn ogen dicht doen als... Kijk daar eens. Een boom en onderaan die boom staat een konijn, zie je dat? En waar is schildpad? Nou, daar is schildpad. Hij heeft een hangmat gemaakt tussen de bomen. Zie je dat? En hij wil net gaan slapen als... Wat zou er gebeuren? Baf! Bof! Oh, kijk eens. Kijk! Er vliegen allemaal sneeuwballen door de lucht. Wie zou dat doen? Ha, schildpad, doe je mee met ons sneeuwballengevecht? Vraagt Eekhoorn. Nee, zegt schildpad bozig. Ik probeer te slapen. Schildpadden houden niet van de winter. Waarom niet? Vraagt Eekhoorn. Nou, gewoon niet, mordt schildpad. Kijk, en hier zie je wie dat sneeuwballengevecht houden. Kijk, daar is het konijn wat we net zagen. En in de bomen zit Eekhoorn. En ze gooien sneeuwballen naar elkaar. Maar schildpad vindt het niet leuk. Want die wil slapen. Waarom zou je nou wakker willen zijn in de winter? Bromt schildpad. Hij is moe en hij heeft het koud. En nu moet hij alweer een nieuw slaapplaatsje zoeken. Schildpad besluit het hogerop te zoeken. Kijk, daar gaat hij. Op de ladder. Zo naar boven. Hij klimt zo naar boven toe. Want beneden, daar wordt hij iedere keer wakker gemaakt. Dan maar hoog in de boom. Weer kruipt schildpad lekker in zijn nieuwe bedje. Hij wil net zijn ogen dicht doen als... Kijk, daar ligt hij. Hele hoge boom. Is nu met de ladder naar boven gekomen. Daar ligt hij bovenop het takje. Wat gebeurt daar nou?
Oh, help! Gilt schildpad. Kijk, daar ligt hij. Hoort kloppen. Naar bom, bom, kijk, hij gaat helemaal op en neer in het bed. En dan, oh, ook nog. Oh, dat gaat niet goed. Wat zou er gebeuren? Ken! Ik hou niet van winter, zegt schildpad. Kijk. Oh, bever heeft de boom omgezaagd. Waar schildpad net in lag te slapen. Wat is er gebeurd? De boom ligt nu op de grond. De schildpad ook. Schildpad houdt niet van de winter. Weet je wat de bever maakt? Kijk, dat kan je hier zien. Hij maakt een mooie slee. Een mooie winterslee. Dan kan je lekker op slee als er sneeuw ligt. Maar daar heeft hij wel hout voor nodig. En nu heeft hij de boom omgezaagd. Schildpad ploegt door de sneeuw een hoge heuvel op. Achter een laag struikje vindt hij een paar plankjes. De perfecte plaats om een duchtje te doen. Schildpad rolt zich lekker op in zijn nieuwe bed. En net als hij zijn ogen dicht wil doen. Kijk, daar gaat hij. Zo de heuvel op naar boven. Dan zoekt hij een lekker plekje. Kijk, dan, zie je dat? Bij het bosje heeft hij een paar planken gevonden. Maar als hij zijn ogen dicht wil doen, dan... Zien jullie wat die planken zijn? Wat is dat? Ja, volgens mij hebben jullie het wel gezien wat het is. Zoef! Oh, de heuvel af. En kijk, schildpad ligt op een... Ja, op een slee. Hij is op een slee gaan liggen. Ja, die zoeft natuurlijk heel makkelijk zo de heuvel af. En schildpad kijkt helemaal verschrikt. Oh, wat gebeurt er? Schildpad suist de heuvel af en schildpad glimlacht. Misschien is de winter toch niet zo erg, denkt hij. Hij is eerst heel erg geschrokken. Maar nou vindt hij het eigenlijk wel grappig. Dit is best leuk. Heel hard de heuvel af. Zie je dat? Daar zit het... Het rood borstje. Ja. Dan vliegt hij van de slee door de lucht. Schildpad grinnikt. Misschien is de winter niet alleen maar kou en sneeuw, denkt hij. Kijk, het konijntje kijkt heel verbaasd. Wat gebeurt daar? En kijk, woop, daar gaat schildpad door de lucht. En aan de andere kant... Zie ik de bever en ik zie een eekhoorntje en het roodborstje. Zien jullie dat ook? Joehoe! En terwijl hij over het ijs schuift, weet schildpad het zeker. Hij had het mis. Joehoe! Kijk, daar gaat hij. Hij draait rondjes, zie je dat? Ook aan de andere kant. Hij vindt dat nou toch wel leuk. Die avond schaat, sleet en dan schildpad met zijn vriendjes. Tot diep in de nacht. Hij is niet moe en hij heeft het niet koud. Kijk dan toch eens. Hier is hij aan het dansen met konijn. En ik zie eekhoorn en die loopt op schaatsen. En het roodbosje is er ook. En de bever zit lekker voor zijn huisje. En schildpad heeft het helemaal naar zijn zin. Misschien kan een schildpad toch wel van de winter houden. Kijk, daar zijn ze met z'n allen. Wat was het verhaal van schildpad? Schildpad die eerst zei, ik hou niet van de winter. Ik wil slapen. Laat me slapen tot het weer lekker weer wordt. En hij was boos als hij wakker gemaakt wordt. Maar op een gegeven moment gaat hij met zijn slee naar beneden. En dan denkt hij, oh, dat is eigenlijk best wel leuk. En dan heeft hij plezier in de winter. En dan denkt hij, ik hoef niet te slapen. Winter is echt eigenlijk best wel leuk. Doeg, tot de volgende keer.